Goedendag, welkom bij deze nieuwe 30-daagse video van Weerplaza. We kijken eerst even kort naar de afgelopen tijd, want wat is er veel regen gevallen. De maand januari staat op sommige plaatsen nu al op 80 tot 90 mm regen en dan zijn we krap 5 dagen onderweg. Nou, gaan we nog wat verder terugkijken, dan zien we dat sinds half oktober er her en der in het zuiden en zuidoosten van het land maar liefst 550 tot 600 mm regen is gevallen. Bijvoorbeeld in 2018 viel dat zelfs niet in een heel jaar en nu hebben we dat in ongeveer 11 weken al bereikt. Het mag dan ook geen wonder heten dat het water ontzettend hoog staat op veel plaatsen. Niet alleen in de grote rivieren, maar überhaupt in de natuur is er heel veel water aanwezig. En ja, dat zal de komende tijd nog niet echt gaan veranderen. Uit Duitsland, uit België is nog een flinke plens water onderweg naar ons land. En dat moet allemaal ons nog gaan passeren, alvorens de waterstanden langzaam gaan dalen. Er gaat qua weer wel wat veranderen. Er komt namelijk koude lucht aan. Een groot deel van Europa ligt momenteel al in die koude lucht. Bij ons is het nog zacht, maar dat gaat spoedig veranderen. En dat betekent dat volgende week, maar ook de periode daarna, zo nu en dan misschien wel zulke plaatjes te maken zijn. Schaatsen op natuurijs, dat zal voornamelijk zijn op ondergelopen weilanden, schaatsbanen buiten. Daar moet dat in de loop van volgende week al wel op gaan lukken. Met de huidige temperatuurverwachting, zeker gedurende de nachten. Maar ook de lange termijn biedt best wel kansen op winterweer. Nou, daar gaan we in deze video verder naar kijken. Allereerst even de actuele situatie. Dit is een weerkaart zoals die vanmiddag eruit zag met een lager drukgebied precies boven Nederland. In het noorden van Nederland stond al een vrij koude oostelijke stroming en daar waren de temperaturen langzaam al wat dalende. Elders in het land nog een meest west- tot zuidwestelijke stroming met nog waardes van 5 of 6 graden op de thermometers. Maar koude lucht, en dat zien we hier aan de begrenzing van de regen en de sneeuw, ligt heel dichtbij, gaat zich langzaam uitbreiden de komende dagen, zodra dat lage drukgebiedje naar het zuiden verplaatst. En vervolgens bouwt zich een krachtig hoge drukgebied op ten noorden van ons. En onder invloed daarvan steekt dus een koude oostelijke stroming op. Dan zien we in de loop van volgende week dat hoge drukgebied wel langzaam gaan verplaatsen richting de wateren tussen Schotland en IJsland zo'n beetje. Dat betekent dat de stroming dan bij ons wat meer uit het noorden gaat waaien, over de relatief warme Noordzee. Ja, en dan gaat de scherpe kantjes van die vorst gaan er langzaam wel een beetje af, zeker in de kustgebieden. En dan zal het toch wel weer een paar graden gaan dooien. Maar voordat het zover is, gaan we toch wel een korte koude periode tegemoet. We gaan eerst even kijken naar de luchtdrukafwijking voor komende week van het Europese weermodel. En dan zien we heel duidelijk dat hoge drukgebied terugkomen boven een groot deel van Noordwest- en Noord-Europa. Dat betekent bij ons een oostelijke tot zuidoostelijke stroming waarmee dan die koude lucht wordt aangevoerd vanaf het continent. In de loop van volgende week verplaatst dat hoge drukgebied een heel klein beetje naar het westen en steekt dus wat meer een noordelijke stroming op, waardoor de temperaturen wat gaan oplopen. Maar overal staat ons best een koude week te wachten. Zoals we ook op deze kaart zien, temperatuurafwijkingen over de hele week, etmaal gemiddelde dus, dag en nacht meegenomen, van zo'n gemiddeld zo'n 5 graden onder het langjarig gemiddelde. Het langjarig gemiddelde voor deze tijd van het jaar is ongeveer 3,5 graad. Tel daar 5 graden bij af, kom je ongeveer 2,5 graad onder nul uit. En dat betekent dus dat ons best wel een winterse periode staat te wachten. Overdag moeten we dan denken aan temperaturen rond het vriespunt. En in de nachten kan het zo nu en dan matig gaan vriezen. Zeker wat verder van de warme Noordzee af. Elders in Europa, bijvoorbeeld langs de noordkant van de Alpen, maar ook in delen van Frankrijk en verder naar het oosten natuurlijk, daar worden nog grotere temperatuurafwijkingen verwacht. Lokaal tot wel bijna 10 graden onder het langjarig gemiddelde. Daar wordt dus echt lokaal strenge vorst verwacht. Dat zal bij ons waarschijnlijk nog niet aan de orde zijn. Daarvoor ja, wordt het gewoon op dit moment nog niet koud genoeg. Bovendien is de bodem nog vrij warm. En ook dat heeft zijn effect natuurlijk. Zolang er geen sneeuw ligt, zal die warmte eerst uit die bodem nog moeten gaan verdwijnen. En dat heeft ook zijn effect op de temperatuur. Nou, kijken we even naar de pluim voor de komende tijd. Dan zien we dat die koude periode zondag inzet. Daarna hebben we een paar behoorlijk koude dagen met 's nachts matige vorst, zeker in het binnenland. En dan kan het in het oosten 's nachts misschien wel eens een keer tijdens een heldere nacht in de buurt van min 10 komen.
In de loop van volgende week krijgen we dus met die wat meer noordelijke stroming te maken. En dan loopt de temperatuur zeker overdag langzaam weer wat op. Maar we zien wel dat de spreiding groot blijft, zeker voor het binnenland. En ook op de lange termijn is die spreiding behoorlijk groot. Het gemiddelde gaat dan zelfs wel weer een klein beetje naar beneden. En dan zou het 's nachts ook wel weer eens een keer tot matige vorst kunnen komen. Bovendien lijkt de kans op neerslag tegen die tijd langzaam toe te nemen. Maar dat is nog wel heel ver weg. Eerst krijgen we een droge periode. Onder invloed dus van een overtuigend oost- tot noordoostelijke wind. Met dus de aanvoer van die koude en hele droge lucht. Tussen maandag en woensdag gaat de dauwpunttemperatuur zelfs dalen naar ongeveer min 15 graden. En dat betekent dat de lucht echt gordroog wordt. De meeste bewolking zal oplossen en dat heeft ook zijn effect op de zonneschijn. Want we gaan voor het eerst sinds maanden eigenlijk weer naar een redelijk zonnige periode komende week. Een aantal dagen met overwegend zonnig weer en dus ook heldere en koude nachten. Kijken we een weekje verder, naar de week van 15 januari. Dan zien we dat er qua verdeling niet zoveel verandert. Nog steeds ligt dat hoge drukgebied boven het noorden van Europa. Met vooral Scandinavië nog altijd in die extreem koude lucht. Daar zullen de komende tijd echt veelvuldig temperaturen gemeten gaan worden. Rond of onder de min 30 graden en misschien lokaal wel weer van min 40, zoals dat de afgelopen dagen ook al af en toe het geval was. Dat zal met name in Zweden en Finland het geval zijn. Nou, heel af en toe, als dat hoge drukgebied gunstig ligt, dan kan die kou langzaam uitstromen over een deel van Europa, maar het zal niet constant plaatsvinden. Dat betekent dat er af en toe een koude speldenprik van de winters plaats zal vinden. Maar heel overtuigend koud weer, echt diep winters weer in onze regio, dat wordt niet verwacht. De gemiddelde temperatuur ligt hier 1 tot 3 graden onder het langjarig gemiddelde. En dan moeten we overdag denken aan temperaturen rond of een paar graden boven het vriespunt. En in de nacht ligt het op matige vorst. De situatie zou veranderen wanneer er neerslag valt. En we zien langzaamaan wel wat signalen voor neerslag dichterbij komen. Komende week is het dus droog, maar de week daarna komen de lage drukgebieden vanuit het zuiden, zuidwesten wel langzaam dichterbij. Die brengen waarschijnlijk geen zachte lucht, maar kunnen af en toe wel wat neerslag brengen. Nou, met die temperaturen, met die vrij lage temperaturen, zou dat zo nu en dan wel eens een keer natte sneeuw, droge sneeuw of misschien wel een keer ijzel kunnen opleveren. We hebben het de laatste jaren vaker gezien in zulke situaties. Dus dat is richting de tweede helft van januari wel iets om rekening mee te houden. Zou er dan een keer sprake zijn van een serieus sneeuwdek? Dan is het vervolg daarna ook meteen een stuk kouder, want sneeuw dempt nou eenmaal de warmte uit de bodem en daardoor kan het boven dat sneeuwdek veel sneller afkoelen, zeker als het helder weer is. Dat is dus echt iets om even in de gaten te houden, maar op dit moment nog behoorlijk onzeker. De laatste week van januari, dan zien we wel langzaam iets veranderen. We zien het zwaartepunt in de berekeningen van dat hoge drukgebied langzaam wat naar het oosten verplaatsen. Voor eventuele kou kan dat zowel gunstig als ongunstig uitpakken. Gunstig in het geval van als dat hoge drukgebied boven Scandinavië blijft liggen. Dan blijft die oost- tot noordoostelijke stroming bij ons in stand. En met dus de aanvoer van tijd tot tijd behoorlijk koude lucht. Maar we zien ook een cluster, en dat is in deze kaart mooi verwerkt, plaatsvinden met een uitloper richting het zuiden en centrale deel van Europa. Mocht dat hoge drukgebied zich echt een beetje die kant op gaan uitbreiden, dan krijgen wij meer met een zuid- tot zuidoostelijke stroming te maken en zal de lucht juist ietsje minder koud gaan worden. Dan krijgen we een aanvoer meer vanuit de Alpen of vanuit Frankrijk. Dat is dus een beetje de onzekerheid waar we mee zitten eind januari. Wat wel vrij zeker lijkt, is dat die algehele blokkade in de verdeling, in de luchtdrukverdeling, in stand blijft. Oceaandepressies hebben eigenlijk weinig kans om die zachte lucht, zoals de afgelopen weken, opnieuw naar onze omgeving te blazen. En dat lijkt dus de rest van januari zo te blijven. Dat houdt in grote lijnen in dat de kans op winterweer behoorlijk groot is. In elk geval groter dan de afgelopen jaren rond deze tijd. Meestal zagen we zulke kaarten pas in maart of april verschijnen. Toen leverde dat zelfs vaak nog winterse buien op. Maar nu zou dat best wel eens een keer een winterperiode van formaat kunnen opleveren. Maar dan moet alles natuurlijk wel even goed vallen. Nou, daarover valt nu natuurlijk nog niet al te veel te zeggen. Dat moeten we de komende weken echt afwachten. De temperatuurverdeling in de laatste week van januari, ja, zoals gezegd, niet heel veel verandering. Bij ons een neutrale kleur. Dat betekent niet dat de temperaturen ook rond normaal uitkomen.
Want dit zijn verschillende uitkomsten, dit zijn verschillende clusters, zoals dat ook wel heet. En er is dus veel onzekerheid. Er zijn de nodige berekeningen die ons echt diep de koude lucht in laten gaan. En er zijn ook wel wat berekeningen die ons dus meer met die zuidelijke stroming terecht laten komen. Met dus ook wat hogere temperaturen. Als je alles op een hoopje gooit, kom je gemiddeld op normaal uit. Maar dat zegt in feite dus eigenlijk niks. We zien zeker in het noordoosten van Europa nog altijd dat signaal op zeer koud weer. De laatste kaart, even een kleine vooruitblik alvast richting de maandwisseling en het begin van februari. En ook dan is eigenlijk heel Noord-Europa rood gekleurd. Dat betekent dat het signaal voor hoge druk boven het noorden van Europa nog altijd sterk aanwezig is. En wat vage signalen boven Zuid-Europa voor lage druk. Dat duidt op een zuidelijke straalstroom en dus vaak de aanvoer in onze omgeving, in grote lijnen, uit het noorden of uit het oosten. Met dus best veel kans van tijd tot tijd op wat winterse omstandigheden. Het is dus over het algemeen voor de winterliefhebber best wel kansrijk de komende tijd. Maar nogmaals, we zitten aan zee, we zitten met een zeeklimaat en dus moet het allemaal nog net even goed vallen. We blijven het de komende tijd volgen. Ik wens u alvast een goed weekend.